midden bezig in Bella Brada. En in ieder geval no heb ik vraag en dat is aber een situatie dus dat de Brada auteur heb vraag voorstel. Nee, dat soort vragen moet stellen, man. Mina vragen stellen, man. Ja. Zou mijn leraar dat meer doen? Ja, toch? Nee. ja, mi ab Brada Maknak no onder de knop. Brada Maknak, jullie nu rechtstreeks in een uitzending. Hallo? Ja. Hallo, met Jerry? Jeremy? Met Jerry, uitstekend, heel goed. Hallo? Ja, Brada Maknak, met Barrio Odi. En mi Jerry, en jullie nu rechtstreeks in een uitzending voor Gedewusu naar Mart Radio in Amsterdam. En lek van Minangayu be taki in een studio voor SRS in een programma voor jou. Majausu dan mibo leesa buku voor jou. En temi be leesa buku dan Minangayu bo taki over a buku. Hallo? Ja, ik hoor u uitstekend. Okay. En mi verstaan boom zei taki. Oké. Mi wajia gelegenheid vitak de luisteraars Odija en verteer Sumana Brada Maknak, de luisteraars Sanobe Sabi. So, obrabi tando. Den pipi di hankra farawe na weti manda ni kete sumike pa shankra bobi na. Farawe habra busurmani gete na wau plati me baro blagini sekre. Man na fabra duma na hamina ina kokoti bantonu. Manga nefu sa isina na ke duan posasi yanke mponu jima di nek engron tapu habi hala kumiti yankara bobi. Me baro blami sanfo nintiye. Ujitani na bobo, ujitani na yenwa. Madasi. Dat na odigin bar alla de lespeti bradana safara we dape na abrawatra. Het geeft niet wie, wat, waar, hoe en wanneer mi barde odi en mi jiden in nefu masragado di meku ala. Alo abu kabriku, ala abu bonseitu. Mi jide na bigele speti, mi jide ozi en mi bakadati amadati na nefu gado kei geprezen en het zal geprezen blijven. Ja. Brada Maknak, mi ere en ik ga direct met de deuren huis vallen. Abuku voor jou, kresekere Sumani, Milesa Buku en akresekere Sumani eigenlijk na wanefu amafo sang echara nendati kresekere Sumani fayu kong na idee fu skriva buku. Idee in kisi in apis fu ye, maar je kisi inspiratie. Kom je land dat duidelijk is. Wat idee na tentak ai mi go borso wan sani of mi jompo go na so wan peresi of so, maar inspiratie moto kon uit eigenlijk uit wan bron die mitref no man dat pa bi na pe akaba, maar wel mi sabitati a bron moto fia matragado na kejo ama kejampo na mo se winti on gado trefi nedu kananga libisma e dwen fia e anyuma de winti. En het is op een heel rare manier gebeurd natuurlijk voor de mens. Want Godswegen zijn altijd een beetje ondoorzichtig naar de mens toe. Dus in Atempe, hoe ben je dat met Siki, dat regime rust met Sani, dus ik was bijna niet spatbaar in Atempe. Ik ben al van huis uit geen auteur, maar ik ben doorroken. Dus dating met schakel uit totaal medisch. En net die helder, maar je zou een ster de grote beer. Me helder more aster dat is. En zo inspiratie begin schrijven. Dan me begin sma Jimmy. Dan me kom kisi letterlijk mee, dan kom mek mee toe. Dan me kisi de windy, want me lolo na begin sma kwekimi.
Daarom zegt men meestal Ramon met 100 jaar ervaring. Nou, dat is maar voor baby uit, dan is maar bij de biggie smaak bij die kwestie en nu kom ik de meter bijna in de 90 zoveel te denken dede. Plus, dan mi kisi futra bijiwang en mi midde yeye, mi be abe akoloko dati mi be faden bu anu. Dus alla sami schrijven heb ik uit den geest geschreven. Alla sami schrijf uit de yeye sang. Kies me toe en samen mishitak amang troang samen hang puan sani. Dus een rode draad ook konfeni. En het was niet te verwonderen dat dit komt later achteraf begrepen. Omdat Ghana mensen niet voor zomaar was. Zo mensen maar bij actie sana do sana die luku omeni. Ablakabuba kon bereikbaar naar Ghana mensen. Ik haal heel recentelijk aan hoe kan beëdigd minister gewoon. Hoe kan sommige trap chimching of sommige we kan hem chimchima sommige sani. Iedere schakel e vorm samen wan keti. En om mensen die unoben kan, maar passe opoding. En once den passe die opo, mi kon shitaki na abuku. Omdat den trawa abi, maar na umbe abi fossi. Dat aye consormi en adi voerde dan poteng ju tapu papira tu en unu sa sorgu dat afenen pasagron tapu. Want lidis mane dusani, gado nanga den JFE dusani. Maar je lukt den tra relatie. Ja? Mi abo een vraag die. You tak zeg maar, you ben geïnspireerd door je dan abuku die schrijf. Maar na you spot alles aan ta papira of je ben geïnspireerd dan wat trasma, je ben taki dan wat trasma schrijf pot de ta papira. Nee. Me schrijf ja, dan me senengwe. Natuurlijk, je ben wan abuku kon zo goed mogelijk uit en daar Lukuta mi takwansani dat mi kan taken een beetje nog cryptisch naar jou toe. Dan kan je nog versta ete samtaki. Mi kan te taki, ai ben de bifosi ai wiri. Of si ben de fosi speaker en sap samtaki ete. Maar altijd die awans maar die kan broka sanap chimoni. Dus dat is dat. En dat wan trasma naar Europa. En dat we ben plan to dat kabuko oskrifi. Wel dat zo best goed mogelijk product eruit halen. Alhoewel nooit want dan de 100% direct. Maar dat is dat. Miskrif ja, tengo en dat we atan poti komt in Chimoro gangbaar taal die den trasma. Oké, dus je ziet het. Abuku schreef je, dus Abuku gie uit naar Nederland. En maar je bent inspireerd dat je zin de tekst kon naar Nederland. Dat je maar pot den ja zo papiera. Ja. En geen Nederland of België. Oh, België. Ik heb niet vastsma dat ja, mi vastsma. En soms heb je moeilijk die inschrijving, maar doordat hij nou als man een stranga je toe, dan het was niet over in naar je eigen gaan hoor. Maar natuurlijk, je schrijft, je tengo, dan in epotkom, chimoro boom grammaticaal, iets op allerlei soort standaard, tel a controle a product ade. Oké. En mijn keer hoe verbeterd dat nou, dit na me bedoelen, dat me bedoelen aan de woorden, dat na accent. Oké. Ik begrijp, dus zo abuku constant in de drie talen. Mi jere en insranang kunye akata astekten dat die nou een autoriteit tap winti gebied, want over je tak na overheid, je beëdigd minister, president, je president, horen uw gesprek, je behoren wang gebedsdienst. Een gebed, hoe ben je begi na fotosei. Fa, you chara fa, du contact you chara san dis konsofara. A passi belanga? Nou, a passi belanga, maar ooit 3 jaar terug, dat zijn president is met me, hebben me toe, hebben je een bezoek kunnen akata. Want natuurlijk, if one san de, en one san die boom, want oor pa voor bezoek kunnen met me ooit, me mensen don't have me president akata. Dat was bij 11 jaar terug. Dan me be shungu. Zeide, sommen is a taki, altijd maar sabili bimori. Dan me shungu. Dat pa ben de toevallig ja zo. Nou, of den pa die bij je vorm, mi man, ben de ete. Ik hoor bakken dat apart kon de dakamo. Dan pa wakaka me was toen 85 dat hij me taki. Mi basho, want alla bigi man vanaf mi china basi den kar, mi zeide, mi no ben sabete. Maar na sade beshi. Basi betekent leermeester. Dan
Atemi taki, je nooit more musari of sakatis matak na itapu. Je bent daarvoor geboren. Iedere succes die boek abeproeven odape. Atak mamotegi wasani. En ik onthouden die heerlijke belang en ik onthouden toe en mishitaka roko. Wan presi peishis ma ekong. Misa do tak fa presi ma wan chimbun dape. Telebis ma ego bunde. E pishimire ga wan presi kontoni sukuru dape. Dus, president Kong wang 3 bijna 4 jaar eerst jaar zo. Dan die abende president dan taki usani maar aluku agraat zou Europa en afas zou het dusani. Dat taki als dit ooit het moet zijn, dan zal iedereen naar deze organisatie moeten opkijken, want wat ik hier zie moeten we behouden. Dan heb ik daarmee al veel gezegd, omdat is op president nog finman. Zo mensen als maar die nog sabi bijvoorbeeld. En abentij dat we moeten ook documenteren. Maar we pot santa papier we sani we sla op mataki. Pas van het discong, dus na libi werd ik uit het geheel gehaald. Misiki, want passie die montrasma efficiëntie zo iedereen staat voor doan Oroko. En neti was ik 100% actief. Dus door inzet toe, we hebben aan dingen gewerkt, vormen gegeven. Hoe brei, hoe vrij uit, waarbij we dwingen respect af voor de overheid. Wij zijn nooit erop uit geweest voor naar nummer 1, want nummer 1 bestaat, dat ook naar nummer 1. Maar hoe leert dat je doet, dan probeer je doen, dan zal het tenminste in procenten of angagona boom zijn. En dat me denk ik nog aan onopgemerkt naar de overheid, naar de minister, Luku, contact met alle ministers. En we worden ook door de andere, vele andere religieën, ja, hier en daar ben ik wij noemen het paddenstoelkerk met alle respect naar ze toe. Ze hebben ook een doel. Maar over het algemeen, alle trakkeertje, maar met contact, zelf over haar boek, die is ook boom. En met van Tataking, met behoud van respectie Joost Refi, we hebben Sadora Wandoro. Dus ik denk als succes en a toegang zou ik kiezen naar als we jaren komen, we proberen gewoon zo authentiek mogelijk. We gaan wel met de tijd mee, maar met behouden van alle principes. We zullen hier en daar met fout, omdat we naar Libisma, maar we staan open toe te met kwam fout, dat was maar verbeteren. Mi lees boekofi en mi ere you en nou mi watak nanga you inhoudelijk over abuko. Mi lees hier boeko, mi lees boekofi toelezen. Me kwam toe aantekening. En op basis van de aantekening van Meki, die me lees boeko, me be aba gevoel dat samen lees ja, anoa nyusani, ik heb het eerder al gehoord. En mi charen kon in, omdat mi Wroko, eigenlijk luko mi serefi ano dumang, maar mi de geïnteresseerd in a leer. En 3 boeken sang mi lezen, sang mi ben me kwam vergelijken. Mi no sap if dati fadu kong taki a Bijbel zeg maar a chronologie voor a boeken. Mi beshi wallo overeenkomsten aan a Bijbel. Mishi wallo overeenkomsten aan a wetboek van strafrecht, aan a wetboek van strafvordering, omdat ja. Dus terwijl ik lees dat boek, dan descend dat ik kon in mi ede en soms na zo verwevenheid toe abnanga de toe boek dat die. Zonder meer. Kijk, o kontom before dat die aankou, kontom before dat die zeker before je watando. Na bende before bende kaba. Dus dat is sowieso alle transcendants conscriptie is een uittreksel uit Abuko dat je abagevoel dat je dat al had meegemaakt. Wet, normen, waarden, regelgeving, regelmaat, ordening, alle dingen zijn dat die ube abeng bouwen gado meki ablaka balek eerste. Ja,
En gado no me kuso ma bruyalik loslopend wel. Ube skrifik bobe alasani. Maar na vast voor konja zo konja zo. Dus a Bijbel erkennen schriftelijk wat uittreksel, maar ook islam. Die takken alle de man dat die nou uittreksel. Ook de man vrijmetselarij. Die schrift dan waarlijk zijn wij een deel van u. Nou, en na echte man dat met takken denk. En over wetgeving en de soort standaard die je kiezen toe, omdat uno bengde lik van de wetman toen der tijd en later Malek onserefi, die ik houden voor deze madati, als ik na aperei voor den, dat ik ben de wilde beesten, attende uno we trekken sterren na, sterrenwikkelaar en wiskundig en dan een soort van dat die, ben kan berekenen man, standaard en soort van dat die. Dat en dat weet mij, het in grote en de soort van dat die. No fu constrain na ataki we doen aan racisme, dat no de en abuke zo direct taki. Alasma na wanga do meki omdat die hem lukken boom wan blaka pro mek alla koloka grond op omgekeerd kan niet en hoeft niet en zal ook niet kunnen. Ja, maar omdat die akim voor alibismas motor uit wan blaka pro voor. Dus vanzelf me want to track korte vragen want over Samichi want me bevind het verrassend dat me lees een wet uit dat boek van eigenlijk we vertalen zo in a tekst voor jou bijna geen feit is strafbaar dat het vooraf is gegaan aan een wettelijke strafbepaling dat de in een boek voor jou dat zeg maar afas van anana is straf desma maar mi abuang wan tra sani wan brandend onderwerp voor zijde meki you vindt dat nou een heilige schrift want dat nou een woord sa walosma voor discussie voor zijde meki you vindt dat a boek disi nou een heilig boek you kan leggen uit zijde meki vindt dat eigenlijk heel makkelijk me kan verwijzen naar een punt want we man poten komen ja juist te maken maar mo piki taping maar ik wil naar de recensie voor meneer Kwasi Korandei. Ja, mi lees een recensie voor Kwasi Korandei. Oké, dan maar mo kon ook op misrefi. Mi Ramon Magnak persoonlijk nog heilig. Dat komt niet stel dat hij. En mi no de heilig, want wie heilig is niet een leven. Ja toch? Dan wordt je heilig verklaard. Maar alles wat een mens doet en dat hem in verbinding stelt met de Allerhoogste, moet hem heilig zijn. En aan elkaar de nooit zo dat abi woord toe, masra gado van ubisma ben libi en we leven naar normen en waarden en dat ons niet heilig is. Dus dit is zonder meer aan een verhaalboek, aan een boek over filosofie, aan een boek over geschiedenis, aan een fysici, asandi we doen aan kerbasi, aan wiri, aan water, aan yeye. Dat is in het woord omgezet en het woord is altijd heilig. Dus zonder, daaraan komt er geen enkele, voor mensen geen discussie eraan, een boek nou een heilig schrift. Sowieso. En dat moet je voor de man. Oké, meer dat die maar je wat verrassend zijn idee na boek. Ik kan tegen je maar logo me breedte taki skrifa buku omdat mi breedte nanga ala brada sa epot sani tapa fu a wintereleki tap papira en tak ukalezi want walosani mi herken walosani de na buku maar ja want tu punten in a buku samire tak mi mus actie de sandisi taki a strafu sa ukisi slavernij hè in a buku skrifi tati na anana a slavernij sa ulek blakamang ondervindt na anana na wan strafu fu anana tego insranang. Ja. Mi vind tak na wan ernstig tori itak na be. Sowieso na so ernstig tori tak ja. Tori netaki unetaki den taki bakato kine kem tia sikadron bobi tak lo san net de bevordelijk. Maar soms ma preding fu yere True sani, en dat is van hart aan, maar voor iedereen mooi sani, dat is wat soms maar dan de true sani. En dan ik ga naar geschiedenis bakken, maar dat dan mijn geschiedenis naar zoeken. Dan
je ziet dat je na dual af, in West-Afrika, van het Egypte, en dan als we op pis dipleren dat en de wind abeng en dan over die nangatang, toch bepaalde brada in bepaalde pressie in grondtapu belaka brada apaleri matapuan trafasi. Waardoor gado esoru anana esor den taki, lukumi puru inasani, want te jere dem dek moten Egypte, no a her bigi kru ben da heilig asanta groep. Ben de yes man, alas mas kantaki, aha, niet moeten uitwang, geestelijke lijn of zo. Dat ben de Hebreeuw? Ja, oké, de Ibo. De Ibo, de Hebreeuw? Ja. Ibo, eigenlijk aan de Hebreeuw naar Ibo. De Ibo nengene. Dat naar UNO, Dwal West-Afrika. En toen bepaalde ze altijd je abina groep die Dwal af of de van de boom. En toen gado tegen den baka, dat je in din oeverval baka, dan moet je ook baka inslapen nee, want dat zo gado straf ding. Maar dit leest me nou chogo nanga via Oestijn nanga sanino mo chogo baka na Egypte ataki. Dus atore tak scriptis a jet story. Maar Egypte dit leest me nou chogo da penanga via Oestijn of wat dan ook. Voor guanga boto. En na yumgo denk nou suma guanga boto abrase kisite tabu obia barka taki. Ni habra busu kisi busu habra bankini kisi bankini habra mai kisi mai temi yo sere wa busu. Na a overtocht die gado Porto baka die bepaalde van die stadine club en if je agana met die je hebt ook herstel want dan toen die no bij club. Dus brada Rabot zei tegen no dat a transatlantische slavernij nou een straf voor anana. Nou een straf aan zomaar dat niet sta. Maar gado neli ben volk sanit leesa buku doro. Ja, mi leesa buku doro. Mi leesa buku doro. Ja. Mami abu atras. Ja, mami mi abu atrasan tu. Want mi leesi na buku tu dat anana be abu apching. Ja. En dat we een post den christen be ontstaan. Dus anana be abu een boy, want dat mi leesi in a buku. En daarom met me go denken, want nooit zo zijn die mi groda. Tes mano sabi dat de reken dat na tempo Christus ook leert dat gado be abu een boy, maar tes atena tempo braka buba, do we sabi testi abe hanchoni grond tapu na en hang na krobi de gado chimbe hor grond tapu ine anu. En abe de wa mambo ida de taki difu a gran kotoko gripanga zo'n van de allerhoogste. Maar if you no go so diep in of if you no go voor dat universiteit, you know, het is alleen universiteit. Dan bepaalde staan dat met deze man let op dat valse leer culturele relatie die edwal you af dat je iets aan Marokko pot je in wat denk je dat na Disney begin dit na kaba. Terwijl wij van tevoren op alle dingen aan de ziek. Maar de zie bijvoorbeeld feit dat je overeenkomt en overeenkomt die den kleur wat Christus van Bijbel. Nee, hoe ben je dat naar pesi? Bijvoorbeeld het kruis. Die minanga de man vreemd dat te want het was heel ding bij nou taki. Weet je wat hun vraag was op het laatst van mijn waarde broeder? Hierbij wil ik een laatste vraag stellen. Opdat wij u op terug kunnen antwoorden. Uno paniek akata, Yoshi rood werd blauw, maar op een kruis neem onder zee. Zo want dat een kruis naar uno. Want christelijk, prematurerij, correcterie, allemaal christelijk in procent, geestelijk in procenten zijn het meer dan de kerken. Dus de man is dumoro je fati, a christelijk tora, na wantori. Dan meteen na uno, na een verbond tussen tegen dat kedoa man kedoa politie, het verbond tussen hemel en aarde. En toen amalang anu de materniteit, dan zijn wij een deel van jullie. Dat want dat je als die denkoleri na uit awinti as moto uit arrestenfu afkomen dat abla awinti ablaka buba leri want dat nou een deel van concept vorm awinti in Strand. Winti is niet in Afrika ontstaan. Ik ben ook geen Afrikaner. Ja, mi lezen in a boekufi dat die winti na Strand liggen. Maar mi abu trasan die want eigenlijk brada maknak. Dus eigenlijk san lai sami wa actie. Want ete wat rasan machine buku opmerkelijk sani. Mi schreef wallo sani mi schreef uit a buku. Nataki in a buku schreef dat die
den ayumas na de winti san de tussen gado nanga libisma dat soms de gebruik bakru voor straflibisma. Ja, sowieso. En dan soms heb je die begrip voor normaal, maar dat vaak kan. Ja, want dat mi actie beschrijft toe. Ja toch? Ja. Kom met een makkelijk juist. Zij dan met die soms voorbeelden uit Akweti zou kiezen, en dat Akweti, de Akweti komt nu die kiezen een christelijke scholing toch? Ja. Dan de mij leren bepaalde standen en zo. Dan zij met dit voorbeeld, opdat het makkelijk tot mensen kan doordringen, want als man op een geestelijke van dat aki, als man op een inzicht, dat man op een begrip te jego. Met een voorbeeld naar ding, hoe ik dit maar kan verstaan samen met taki. Ja toch? Ja. Die gado ostrafu aan want taki omdat ik ook schrijf dan a Bijbel ne stamor of a Bijbel nou on ding of a Koran nou on ding. Nee. Gado abi men zegt het huis van mijn vader heeft vele kamers. Dus gado de fasi i benadering. En we liepen alleen tractement de waarde. Maar die abostrafu Job, gado nooit fasi Job, nou voorbeeld met die verzeitaki. Gado harik moto daarmee dibri fasi Job alleen als oriëntatie in ekiring. Terwijl winti ostrafu ano ap a recht ostrafu namens insertion so gado ostrafing. Omdat gado wang en meki gado wa eteki. In a pisi die den werk moto in Egypte, dan leren ze nog poti in a boek, in a christelijk heilig boek, den boek, dan leren dat de wel in a christelijk resumani en zijn wel in bepaalde door de boekrollen die ade. Te den man e wakadora se, dat op een bepaald moment gade aanschouwator dat. En te met bigitori, yetori, met actor disma conversen. En met actor omdat men drink een tablet of zo, nee. Dan gado, desma, dit organisatie dat Egyptenaren achtervolg den. Dat bijna deslikkie do kies den uchiri. Dan de engelen, de anuma, de winti, die ben dan gado, e lukatori ka grontapu. Dat den trompet voor den. Mangsang is den vigileri zo herkenning aan winti ma uwang want adentra orgatu. Dan dat de man dat den trompet de engel voor blaas voor vernietig den Egyptenaar. Dat gado draai luku den nanake dwa kedwa pontaki. Nabretie asami hankemenin tie. Nafumio sonu dafanintie. Dat want taki hetgeen ik met mijn handen gemaakt heb, hoe durf jij met uw voeten te betreden, te vertrappen. You know, kan broko sang sagado potina wet. Dan ook den anjuma dati den engel dati dat ba strafunen. Maar daarom te wa winti o strafiu, dat je begrijpt papis disibung, te wa kuda kwa pawinti o strafia, pawinti sref no kayu, au pus ogrigi. Het harik mot of ikra eskoifi kra, da doro opo. Daarna duma mushibuntak boy. Abakuru didiano wisman poteng. If ine shi fara da yo shi bakuru repur bakuru te weri. Das ma doro strata bakuru baka. Em shi dak na wapawinti atibrong na liba bakuru mekaka ini. Dat na apisi sang hal antape. Gado seref no efasio. Libiu eskoifi dan a ogrifen fati. Brada Maknak, mi fos ugo, want mi defa plan fu mek drisma, want walos mij archa programma disi en walos wa bebel, yo wan beantwoord vraag fu smasa leisa bokufi in Holland. 2 of drisma. Kan de 2 of drisma, maar mi want even met Basha Bar o dan altijd met het Basha Dikan? Basha Dikan. Nee, maar ja, maar wacht, die Basha Dikan go erop in. Mi abuan vraag het en als dat belangrijk Jimmy toe, want mi lijsan voor actie, maar tak gado ventaki, anana ventaki, umus, doordat umus dienen, anana na wan jarususma, dat den na bukutu. Ja, sowieso. Mi lezen, masana jarususa anana e jarusu. Gado nedel toe. Daarom den taki in een pisi a story voor winti. En
Oké, meneer dat je moet maar ik moet al een prijs toepen. Bepaalde mensen storen die zeker de feit dat je wat capturen zo en met dat fake motor, de periode dat de toor die ook wel bekend voor. En gado de awansan dat je us don makandre dat be actie dat je san mishi di gado no shi ete. San mishi di gado no shi ete. Nou, de meeste mij fasanga raadsel dat hij, maar gado no shen speri ete. Dus gado ne deel toe paying. Mi amma di kwetchi mi malina plak talig botaki. Ino kan fen tushiti in wa apra. Wangado ye din namens Eurocomang. Oké, miere you da mek brada dikan barodi. Masha, isa barodi. Ja, ere basha dikan fu akata kondre da me bara hi mundu me balen bigiodi. Makunampu desma drape in Europa. Den die arkinonu de a programma Gejosu voor Brada Jerry Wonder me bar alla de luisteraars dat bigi odi wins spedende wins sadedu we zijn wel lobby odi vanuit Akata Kondre Kongi den Jaso na vanuit Srana Kondre Gogi den Rape na Tata Kondre dan ude Jaso sama nanga Basi Ramon Maknak nanga Ultra Basha Jaso Pamais Baka Jason Heymans tau de Jaso sama nanga Basi fu antwoord de vragen sang Brada Wondel Abigi Unu gomit de luisteraars. Ernie Wolof no de dapetide? Nee, Ernie Wolof no de jananga Unu. Jaso na Akata Kondre ude en mi denk taki Ernie ook toe abitra bezigheden vanuit een inspectensa in Okobua Dani. Dus no mokar de luisteraars voor de Axunu vragen vanuit Holland, België, alla principe des mij arki. Mi ekar de luisteraars en mi want tegen de luisteraars if you no leesa buku no bel. No bel kong if you no leesa buku. Im aksi brada Ramon sani san de ina buku. Wat dat voor dat brada Ramon nanga brada dikan. Dus luisteraars, je kan bellen naar 020 3541 202. Brada Ramon maknak de nonu samen nanga brada dikan. Voor beantwoord de vragen voor nu. Maar if you no leesa buku no formu you fu belkong yum aksi sani sande ina buku. Brada Dikan of Brada Ramon. Ja. Dus we wachten de luisteraars. Ja, oké. Maar you kan verteren, kade yabo sani fu takete ina buku. Wat san live fu aksi ma mi te chatu. Ja, dat is. Mi want waarvan uit hier basak meneer Kwasi Korondijk Bigi Odi. Nou, voting in opleiding als antropoloog en onderwijzer. Nou, maar die motto uit Bigi Winti Osotu. Usabi, dus nou, waman sang abi, waman die kamarsi ongeveer. Poude. Ook toe palis lang uan bardape, de leden voor akata, maar ook alla de stranaman die drapen. Omdat die stranaman abuan karakter, hoe kan je tak koosref, hoe kan je haru tref, hoe kan je takau tref song, maar stranaman toch mi wakafur kondra doron tapu, stranaman toch me pot wan kurun die daar, ze hebben een speciale en toch de awan trasmeri mi bidis ma botati. Mi lobden en mi lobde alamala na de fasi faden tang. Brada Maknak, mi lees hier boeken voor jou. Mi lees hier boeken voor jou. En mi shitaki, you weet wa hier hoofdstuk na Amafo. Hoe zei je dat je weet wa hier hoofdstuk na Amafo? Na Amafo. Omdat die, dat we niet want en uit alles gebleken is dat er een want tijd een change. Net samitaki, de tijd, we zullen met de tijd moeten meegaan, maar met behouden van de principes. En uno merken ons aan vooral fotosma, uru, per nasi, nogal zo'n beetje, waar we fotoman de tika leren, buskondre zeker,
Maar uno merk toen taki, wan vernieuwing kon in die winti concept in Suriname. Dat kon doen, maar dan een vernieuwing kon. En een vernieuwing was niks anders om bepaalde dus heersende personen, maar dan een beetje machtig, in awinti zijn die onder druk trouwen voor verbreding zijn dat is. Tenminste, maar kijk dat dat mij rekenen, wie robia lausani, no. Sot obia, alla bigi obia mo actief, sot obia was aan sopo, obia nee was aan wiri. En obia betekent een medicijn door kruiden tot stand gekomen, geestelijk tot stand gekomen, medicijnen door middel van kruiden en begeestiging. Dat na obia. En if na wapuku meken, dat ik kare na wapuku obia, bijvoorbeeld. Maar amapu zei de utsane, omdat die dape poruku attendisi, ik kan go begrijpen. En in alle relaties na grondtapu imluku wan splitsende, wan veroudering na wan vernieuwing. Daukaren bakakayeru en dan mi nogmaals poteng bakakayeru na bifokayeru. Brada Maknak, u abo beller. Ja. U bent in de uitzending. Goedemiddag, heer, daar in de studio. Hallo? Ja, goedemiddag. Brada Maknak, idete je adamo boom? Oké. Meneer Jere, asmata etaki. Milesa boeku gedeeltelijk en Likvayutaki eerder, Brada Jerry. Ik kan vragen, ik ga je maar vragen, meneer Jere. Bufuru boeku. Ja, modueng. Sang iskrivi, abra awinti religie na wan boom sani. Maar anotaki, omdat hij a boom, tak wan boeku skrivi dat meke wan boom boeku. Milesa boeku en gimme sommen vragen in reis op. Punt 1, lik fa Brada Maknak taki, taki luku a winti fening ontstaan in Sranang. En a christendom na wa oru religie. Dan mi veni taki efu adeso, toch? Want usap alamala taki a winti abi boefuru invloeden futra religie. Dan Brada Maknak noka ontken taki a buku sa Brada Maknak skrifi taki so many overeenkomsten de na a Bijbel. Dan me aksimi schrijf af taki ja, natuurlijk je kies inspiratie, maar het neigt naar plagiaat. En vervolgens mi efeni taki in walibisma sa eskrif wan buku. You moest wakti taki sana de recensies. You no kan verklaar you boku heilig. Omdat die lekwan slager. Ano kan keur e egimeti. Natak te den lezers sa lees a boku. Sisa Sentja. Efi de lezers, ja? Mim onderbreek je, want we hebben 3 minuten te. Mi vene sari. En no ma ikabel kom baka. Want mo lek Brada Maknak. Want Brada Maknak ne jero nu so boom. Oh, Dus mo lekker uit, sayu lekker uit. Brada Maknak. Hallo? Brada Maknak? Ajes lekker gesprek, broko. Jerry mo arki via radio, dan men ook mi kan bel baka. Aregel, bosuka contact. Nanga Brada Maknak koina. Nanga Brada Maknak. Ete wan tusani futaki en mi veni taki. Wakti kom skrif de san say taki wanda. A religie we teken tumsi serieus toch? En mi veni taki umus de eerlijk. Taki if wan san boom we je ala grani. Maar anotaki fu broko of zo want kritiek mineshiteki broko want teme arki so lezi Brada Maknak dan mi veni radio uitzendingen boentranga. Maar a boek voor Brada Maknak, en dat naar mijn persoonlijke mening, die vind ik gevaarlijk, teleurstellend. Omdat die, de Sansa Brada Maknak taki na enkis inspiratie. Ja, wat inspiratie. Nou, een Sansa Junoman toets, na vanuit die schreefie. Dat me kwam, Sentja, voor Brada Woeding. Sentja, wo potwa poku, dan... Bel, baka want Brada Maknak bel met op contra telefoon, want a gesprek komt broko.
Ja, luisteraars. Het gaat een beetje moeilijk. Want Brada Maknak de te iets ranang. Maar we gona anyusu. Dan moet takanga Brada Maknak. Dan Brada Maknak kan kon baka. Ja, Kondre, Ukonangami. Brada Ramon de na tracé wo tek contact op zo meteen dan Brada Ramon. Maar intussen, Brada Dwight Fransman, tek presida en Dwight lees gedeeltelijk voor Abuku. En Sisa Sintja Bebel en Sisa Marta Bebel. Maar mino sabef Brada Ramon in Sranang e Arki. En het is niet mals Sameyereja over Abuku. Zijn woorden als plagiaat lijkt veel op de Bijbel, bijna misleiding. Sisa Marta vindt dat hij disnokang. Brada Dwight. Odi, me bar alas maar Odi, fout de foutang. Laat me maar gelijk met de deur in huis vallen. Mi kisa buku tide, Johnson die me kooi na studio, mi kisa buku voor Brada Wondel. En dan me lees tapu pagina 192. En pagina 192 na wantori van Mafu. Saide mi gona apis dati, omdat die kande Arki Masa Sabi, Arkis Masa no Sabi, minanga a auteur fa buku disi, Maknak, Ramon Maknak, umbe waka wamp chinso, dus mi kan taki, ja, mi saben wamp chinso. Mi sap ongeveer fasan fama city, en mi sap taki amafu na wansansa aichari. En te wetak amafu, da wetak aredi vraga. Te wetak fu before, da wetak fa wet vraga. Maar if mi aben boom, en corrigeer me, if mi netaken boom, a buku disi, na wan inspiratie, fu vanuit wan konfo. Mi taken boom? Ja, dat Brada Maknak taki. Zo, abong. Dan, dat wan taki, a pisi fa mafu, ano kan jumping, a mus de in atori. Maar dan, if mi lazy, taki fa atori fa mafu tang, en ik ga proberen om het rustig te lezen. Dan moet begin na 1, 2, derde alinea. Amafu koos als drager uit Dawensri. En Dawensi, amang familienaam ben de Pinas. Deze meneer die kwam uit Mungo Tapu. Zo. Dawensi, wat hier staat, was een heel eenvoudige man. Bij zijn keuze speelde het reine doen, denken en spreken van Dawensi een grote rol. In zijn hart was het een oprecht persoon die tegen kwaad en onrecht was. Zo. Luku, minosap tumsi furu jere en minogotak negatief over Maknak. Ik wil het puur hebben over Apisidisi in Abuku Sanskrivi.
Atori fu amafu, ik heb het volgens mij 1 of 2 keer hier kort verteld. You abi amafu nanga you abi afremu. Da wensi no ben bari amafu aben bari afremu. Ete wan lesi. Da wensi no ben bari amafu aben bari afremu. Amafu ben bari tapu and dauna dambo. So, minetaki wasansa uno kan verifiëren fu saide den bigi wang a uma fu dambo da libi ete. Gram ching fu tata mafu da libi. So, da wensi puru wan knekti a fos knekti da puru bede basha dadi. A fos knekti di amafu dambo puru bende da tukuti. So, dan if you kiesie vanuit een inspiratie, you kiesie asan den woord die si schrijven, dan is het opmerkelijk dat apisi disi ego de fout in. En mekaar opzettelijk zo de fout, omdat nou een fout. En if gado sarmi, want mi de bezig even verzamelen wat informatie aan no. Ik ben er al een tijd mee bezig over amafu. Dus ik kan er redelijk over praten en met redelijke zekerheid, omdat mi de boenanga desma. En zij voorzien mij van de informatie. Mi ap foto van Bijimang nanga den basi. Dus dit is een opmerkelijk gedeelte, een klein gedeelte uit Abuku Sami kies net kan de 20 minuten geleden in mi anu. En amafu eigenlijk na een leidraad voor maknak. Toch? If je jera taki vindt, kom je altijd die naam tegen. Maar mek mi take moro kring, da wensi nanga dambo den tumandati na wan feti o chari a obiakadoro. En dambo ben de fout in atori. Kom takin fasande abego omwa uma. Brada di kan je Jeremy? Hallo? Brada di kan je Jeremy? Nee, het gaat moeilijk met Suriname. Maar ik... Zo. Mi mag het godoro? Ja, ik kan godoro. Da pembe de dan. Ja, na wa uma, omwa uma. Dambu be fout in atori. Abe suku wan trama uma. Da sandati o meki a brudu spoiti wan ahar wan oru. Da oru kiswa man da pe na kampu na mungo tapu. Da brudu dati spoiti de taki da kompe pori. Dan bogwe da naubia shubi da wensi ma semting a shubi dambo. Da de ala tu bar fa mafu. Ma mafu srefi ben bari atapu dambo. Dan wensi ben bari a fremu. So. Fusaide me taken so. Mi taken vanuit Samiere tak ayeye chari wansan kadoro a inspiratie voor den woord in Abuku disi. Dat tori dis moest de kring in Abuku. Omdat Abuku ogawaka en dat sasma o lazy do teken lek true. Maar if wan lees gado sarmi, ik heb bewegend beeld peyere abigis mai takasani. En aan een vrede taking. En if you go in a bere voor des madisi, if you ga mungo tapu, den wang sabe waka nanga da wensi, do tegi tak no, da wensi be bari a fremu. De wang di ben waka nanga dambo, do tegi tak no, na dambo ben bari fa mafu. So, inderdaad adesso taki, mi lees van pisi gomoro fara taki,
dengo bevrij den bifo fu miganda naugi na wampuku. Asan dat die ben de na je hebt me ja even mi vergeti no saniki na wan presi mi konta paning dat die wan taki you be abi tuman dape da dominiki nanga dasaputi de be roko nanga nampuku e hori umadape na kampu da mano bende sabe mananga de man fugo pour de umadape da den go dambo nanga dawensi nanga da tukuti den 3 man go dape akrekuna na sa presi bening da den taki den go bron akrekuna dat wan taki ala de obiasani sa de man be gebruik dape fu horde uma dape den go bron akondre ma fes den go den ga wan tra kondre suma sabi minotak mi sabi ma ete wan leisi den bigi wan de ete na libi en me charen ko ete wan leisi na wan konfo chara inspirasi kon so dan if a konfo charen kon da PCDC an poten kadoro na letifasi en un arki mi boom omdat wan tusma sabi tak wan spanningsveld dit tussen mi nanga maknak ano broko me broka man ma me taking a fas an de en if sma wan sabi is ma wan shi asani af den bel mi me so denk tak luku na bigisma disi arkisasma etaki en you kan go verifiër omdat a bigisma ana next vrede ana next elasi ala den koluku no 3 voeding edemang famafu de fosman da libi ete de man da français e libi na bigi man de man sref o tak luku no da wensi be bara fremu ma mafu be dena dan dauna des den so falek dus bijna minewang takatori dis moro omdat hij maar make me tegen de luisteraars dat a verbinding naar Saranang kom moeilijk en misschien dat Dwight is helemaal van slag. Hij is emotioneel. Dwight layanga emotie. Ik moet uit dat pressie no de walosan heb sajaso no de luisteraars. En ik vind dat kom go luku Dwight type sana. Dus atori di sispang alleen spijtig minomang point contact moro nanga brada Dikan nanga brada Ramon Sadena Sranang en we takatori fu abuku ke sekere sumani pe walosani skrivi pe mi aksi brada Ramon spijtig minomang bereik brada Ramon moro tapa a telefoonnummer brada Ramon schreef probeer bel me maar technisch ons aan ne lukt ja en het is heel moeilijk. Ik denk dat we de luisteraar kans voor taki luisteraar je kan belkom die je mening maar no beledig no kosi en dan mo puri direct uit de uitzending je jere walosani dan je kan je mening maar no ko beledig no asmaja no ko kos no asmaja en mio actie brada Ramon tap mo tra moment want mi wan eigenlijk putak rechtstreeks nanga brada Ramon want mi no wan de intermediair tussen unu nanga brada Ramon. Dus if you dena also, you kan belkom. Marta Radio, u bent in de uitzending. Goedemiddag. Wie zit er al? Jerry, jij alleen zit daar? Nee, we zitten samen naar... Die mannen van je programma, no? Ja, maar brada Dwight was even een beetje... Ik groet ze allemaal. En ja, ik heb nu naar meneer Dwight geluisterd. Ja. Klopt het niet wat die meneer daar heeft geschreven? Bedoelt meneer Dwight dat? Mi mag Piki? Ja. Het klopt niet.
Ik hoef er niet lang over na te denken. Dus even voor mevrouw, ik val u niet in de reden. Nogmaals, ik ga hier niet iets zeggen wat ik niet kan staven. Ik kan het staven omdat de vrouw van Amafu, hij had niet één vrouw, hij had meerdere, maar na Sobus Kondre City, die mevrouw leeft nog. En dat is het bewijs waar je alle waarheden kan halen. Oké, dus, en deze vrouw is een redelijk bekende vrouw. De Grand Ching voor Tata Mafu, Dambo, want nou ben Tata de Bekare Mafu, Dambo, Grand Ching, Libi ete en ay roko nanga naubia dati. Wanneer je van de stad richting Albina rijdt en je oriënteert rechts van passie, Joshua Obia Oso, rood, wit, blauw. Amang sang be abi a Oso dati was de eerste knecht. Hij was de eerste knecht. Nanga a Obia dati, de man be mekwa Obia. En a Obia be kiswa ning. Maar die den man gebruikt na Obia, dat den kruderi nanga makandra, sado do nanga na Obia, dat de tak doji, a man dat a Obia, aten dat da man be de wamp chimboy. En a Obia dati, anotak a leri fasangwe, maar de ne gebruiken moro. Maar Obia dati nou een gevaarlijk soort sani, en je kan niet geloven dat na san dati na Obia. Maar het was heel effectief, want het heeft gedaan wat het moest doen. Hoe je Marta, of je wat eraan vraagt? Jerry, heel even. Want ik wil nog met nadruk stellen dat ik vind dat meneer Maknak wel moet komen uitleggen hoe hij aan de kennis komt dat Gado straf desmaal voor slavernij. Want daarna hergrond tapu Gado straf. De oorlog, de misvormde kinderen, ziektes. Ja, maar dat niet kunnen. Marta, helaas technisch unoma brei en brada unoma bereik brada Maknak moro. En het probleem zou Abja in Zuidoost. Daarom maken we zoeken donateurs. Nanga stomfoto's. Voor zorgen dat de zand voor de taplijn. Want dit is nou echt een boom uitzending. Een boom gesprek nanga brada Maknak. Maar goed, ik geef iemand anders de ruimte. Ja. Jammer dat meneer Maknak niet dat hij zaterdag in Majousu tekeer gaat. Want dat is zijn systeem. Oké. Doei. Ik zou dat heel jammer vinden. Toch? Omdat het is niet nodig voor God tekeer. If je schrijft, in agrontapu, je mag attack alasani. Je mag alles zeggen van mij, maar je moet het ook kunnen verantwoorden. Toch? Want dat is. Ja, maar Mino denk brada Maknak awan verantwoorden, want daarom umatak nanga brada Maknak. Alleen een probleem zou Abja, nou een technisch probleem abi. Pete brada Maknak de ina uitzending te brada Maknak belkom. Mino maar mek brada Maknak tak nanga de luisteraars rechtstreeks. Ik begreep het. Dus dat nou een technisch probleem zou hebben, want brada Maknak, nanga brada Dikan, die hebben bereid verklaard voor collega uit over Abuko. U bent in de uitzending? Jerry, ik hoef niet in de uitzending. Waar kan je het boekje krijgen? Dan moet je tegen 7 uur bellen. Oké, dat doe je dan. Mi vind dat alles maar lees Abuko disi. Want te u lees Abuko disi, dan you isabi da Maar wat ben je ervan wijzer geworden dan? Nou, wel op de san bibesa big ba. Maar luko alla sang alla buku san escrivi hè over winti. Maar wat kijk. Maar kan de mine komoro wijzen kan de trasman op san de na buku. Was nou een discussie of volgen? Toch, je kan leren ons aan de rui. Zeker. San de Fleer uit Taboeko. U bent in de uitzending? Ja, goeiedag met Ronald. Hi Ronald, ben je er? Ai. Kijk nou, dat wat die vraag die Marta heeft gesteld. Ik heb nu een boek in handen van Rachel van der Kooijen. Ja. De Hebreeuwse identiteit. Ja. Ken je dat boek? Zeker. Oké. Dat wat die man heeft gezegd, dat komt ook voor in dat boek van Rachel van der Kooijen. En Rachel die heeft dus ook de bronvermeldingen, dat alles. Want dat wilde ik je vragen, heeft die man ook bronvermeldingen in zijn boek? Minoshi bronvermelding. Ja, mag ik even inhaken? Ja? Het is een heilig boek, dus bronvermelding kan er niet zijn. Het komt uit een Convo, toch? Convo. Ja,
Ja, maar dat is het. Wie verklaart een boek heilig? Buena dape ade. Maar een discussie dat hij eigenlijk opvoeren discussie naar brada maknak maar mi tegi eigenlijk mi abi spijt dat technisch unoma breas aan dat recht. Oh, want look of dat die betakti de berichting naar Norman. Dat bepaalde san je betegi Norman. Dat raakvlakken naar abukufu raak van der kooi. Dus dat mi ik kies van vermoeden dat amalees abukufu adame is ook toe. En maar dat haalt bepaalde delen uit abuku. Precies, maar dat kan de een vraag toe, want look ala des maar zei bel, want mi te you lezen abuku disi dat je shitaki adjes na een boek san ibele on san say be leesik ba dus nee maar mi no kare plagiaat maar mi no ma bewijs mi no ma bewijs asan dati ja en dat mi tegi brada maknak ook tutaki mi adjes lek na 3 soort san mi leesi dus na san sami sabik ba dus maar mi obel brada maknak wat links of rechtsom voor een gesprek maar technisch unoma brei want if mi pot brada maknak tapa telefoon lek famina nga yetaki dan no was maar no maar stel vraag moro want tu abu nummer no mo ja daar oké dat na probleem dus dat na heel probleem als Marta met vragen zit akan bij abu ko dati ja Sintjas heeft abu allo vragen maar oké we taki grantangi abu oké nu was aan bij ja ontwerp voor daarnet het is altijd want obia sani winti sani na asan sabedek ba na agowe go moro fara na ngade we tek abrada we go moro fara na ngade dus zeker een geschiedenis voor trouwen voor before trouwen oda ini maar dat je eigen ervaring je heeft nou een boek want tapasite winawa.com zo lees je lees precies aan ibe sabikba maar eigen inbreng zijn jullie en zo zijn de Jiu moet je ook bijzetten voor want je kan gokopiëren zo over verhaal poti voor Smalesi en zeg maar voor een Bijbel voor een tra smasan sabe schrijven voor zo'n boek ik kan poti wat chipisi maar je pot ook toe je eigen visie, je eigen ontwikkeling. Dan zei ik mee. U bent in de uitzending? Ja, want ik heb een lobby, brother. Dan gaan we graag in de studio. Brother, jou, ja. Luko atoris, brother, taki. Brother, taki Jones, brother. Maar vaak mooi zijn. Omdat ik moet doen onderzoek voor je schrijf toe. Ja. Want aan het chatas met tegen dat team teki, de zwaar noemen. Want if aan het deso. Dat je chari preferugo na de mekiwa fuwala en if brada no sabi den gado fu Egypte lek pade kwa ko current de wat na tamare dan ano sabde winti tu wana drape ala san bigi yo mi brada maknak onder de knop brada maknak na you ai na mi dalbaka omdat me follow ka santia me follow aan gesprek je entre lijn oké man het zo standaango en luister even dit maar hier niet toch ja dit is mij hier you know want man aan me hier wel losani die totaal uit minata pedek moto en standaard dat na actief een blaka buba toch te was sani transport in wel leg dat we broken omsani de vader van succes is de naam de vader van succes is vele namen zolang ik ook naar biase para paso van presi alles maar omekeng alles maar tap famus meki te was maar begin meki alles maar begin brokas masaka ja toch en meer is maar aanstaan over boeken traboeken en schrijven ben al eens nog of den boeken van soort van dat omdat ik ben van huis uit auteur mi otaki met tak uit sambarnam tapu uit aleer sam chisi en mi deurosweren tap ala mi chain tap ala mi wat me heilig staat en mijn boek blijft overeind staan die mi era de commentaar per Dwight Fransman voor mevrouw dat of zo en peculitherapie gaat scoren dat meneer Fransman Sabas eerste en er kan geen bron vermelden zijn want je ondervraag waar je vaak moet aan agiu en hij kan het als geen ander weten dat het zo is maar dus brada maknak laat die boek dat nou laat me ting voor les maar bonbon staan uit dat je cham gona boek of straks mangasani ik zei het al alla den trakelo en zelf unuwang awan probleem alleen trakelo erkende stress in a dipisang ligo in a pisifu a winti fu a san fu bigisma
dan sumana unu fu de temta unu fu den smasang denanga den so genaamde boeken sa de lees fu trasma. Mino abden boeken dat van udu fu concept sumana mi bigisma. Okay. Brada Magnak. Brada Magnak. Ja. Mi abo vraag je you. De bellers hè, wat walosma abo walo vraag je you. You want me put the bellers one no. Mi yere de vraag, via want trabron mi yere de vraag en mi kan volg asantu. Oké. Oké, dan you beantwoord de vraag no. Maar dat me leg je uit het ba. Dat bepaalde sani, like zat mij tak plagiaat na den staan. Dat is je ruimste flauwekul dat ik dat wil kon vergelijken aan winti sani na plagiaat na het. Mina tenja san dat is. Mina tensa aan winti sormi en tami konshi mina denki tem tak over tedi kamada di nengrobia tem tak over dawensi tem tak over jakofi coachi di den ye dat die betisens ma daguma saka labi fu dawe. Het zijn dingen die de maar die mensen knap dat ben vinger ede de no marak aflakon dat na mensen knap dat ben tien de marak afinga aflakon na den vinger toppen. Het gaat boven hun geestelijke vermogen. Dat bedoel ik. En dan nou go wen mi op voor low sani. Mi wan kong sami ben de mi bedoeling leg bepaalde aan uit potentie morofini. Maar no conflict na mi voor sani. Zij de nego actie de Mohammed dan den hun staan na dat den buku ne club den buku ne diki. Nanga den bronvermelding. Maar mi akporti krioro yoko actie dati. Go leert administratie dat zeg ik aan de mensen die met zulke vragen komen. Ik denk go leert den schrevi, sab den basi, sab den schrevi post den kami. Brada Magnak, mi abo beller ji. You want take a beller di sete? Is a beller redelijk dan mi de stak nangeng. Maar kompot mi bigis masani ter discussie. Maar mi tegen de beller. Het verhaal wat je krijgt en wat je hoort. De beller no mag beledig. De beller moest tak abrabuku dem actie vragen over abuku. U bent in de uitzending? Is er nog beledig? Hallo? Meneer Magnak, ja, ik ben er. Ik vind het jammer dat je reageert zo. En aan niveau die ze in akkulturu kulturu na vroko makandra. Je schrijft een boek, je kiest inspiratie. En alla libisma. If massa Jezus ben de... Bara Magnak, at bellere taki je jere van Trabron? Zij de junokande, junokande kies because die kritiek nou een punt voor reflecteer. Maar aan het taki dat die te braden dwaai. Arekel mo bo vertaling ji. De bevindingen dat je moest konten op een niveau die ze me vinden jammer brada Magnak. Senja i rontaf, brada Magnak? Me artisa brada Magnak. Brada Magnak. Me de. Ja, nasisa Senja Landbrug taki abuku sa skrivi taki afintak a discussie sa we voer nou a niveau lagi want eigenlijk is schrijf een boek en desma lees a boek en desma op vragen en desma op kritiek dan you must go in tap de kritiek sa desma abi en you lek auteur dat you nekis atibron fu isabi fu bejeken desma wan fair fasi want ik kies atibron luister ik kies atibron maar you desma ne actie asma ik stel you wan sani if asma tak me plagiaat dan asma no actie vraag asma bevestig wan sani en dan ga ik dat zeker overslaan me nou in tap zo Nina waf de tak dat because bepaalde passages je begin na story like in de Bijbel in den beginnen schiep God de aarde en het was toen donker en toen werd het licht. Brada Magnak naar uw wijsheid. Naar de recensie van meneer Kwasi, dan hebben ze alles daar. Maar once maar ik ze Landburg noem, contact die ook kon stel me winti vraag terwijl je niks van winti snapt. Dat die gas scoren kan de ne pour dong. Sowieso niet. En min op kan stel je winti vraag. Maar zij de mino mag voorstellen. Technisch. Because like van winti habi you winti habi mi tu. Sisa Senja. Wat technisch uno maar breia san dis recht dat na a discussie san be war voor brada Magnak. Maar technisch brada Magnak uno maar lukuno dis ana one station sa mi taki en mi tak falk mooi na plus mi tak aan trasma en het is daarbij gebleven maar soms maar de rike te den gwa Holland
dat ze dan alwetend zijn geworden. Maar nee, wij behoren niet tot de kritisloze mensen, meneer Maknak. En daarom zeg ik ze, dan zijn ze geestelijk arm om bepaalde dingen te vatten. En sommige mensen worden bewust erop gezet voor kan Fali aan, voor kan Tony juist het tegenover dat je zei je doen op boom. We spelen op boom deze soort dingen. Brada Maknak, sasi sa seentja taki dat you gonna floss, you gonna de trapressie, maar deze masai arki de woeso zijn mensen die kritisch luisteren en kritisch dingen volgen. En defend taki. Dus ze benaderen je. Die benaderen heel lachwekkend. Ja. Omdat het blijft hetzelfde. De Nederlands publiek die daar dingen beluistert. Ik ben al bijna 28 jaar een Nederlander op mijn paspoort. Dus ik heb een luisterpubliek dat je. En een apart publieke artiest of dat in het mij stelde de radio op een programma dat je artiest. Dezelfde mensen luisteren ook naar Stanvaste enzovoort. Dus dat is gewoon een onzin wat ze daar uitlegt. En dus verder we gewoon in discussie met Nangatisha Sani, omdat dat voor mij geen zoden aan de dijk legt. Nee, meneer Maknak, Mitja wordt toegenoeg. Dus meneer Goin Noah Odosfeer. Omdat Mitja wordt toe. Met meneer Goin discussie naar aanhangen. Met op basis van argumenten, meneer Maknak. En aan niveau voor u, meneer Maknak. Aan een niveau. Because in wat auteur zijn schrijf van boeken. Dat voor de Brada Maknak. De auteur is kritiek. De recensenten, de recensenten. Brada Maknak. Een gemeenschap, uno de sofara, taku abi kritische recensenten, sama recenseer je boeken, meneer Maknak. Dus dat is een level voor je, meneer Maknak. Misentja land. Ja, maar mo leg je uit dadelijk. Die hebben me ook toe. Seja, mo leg je uit. Brada Maknak, sa sentja itaki, ataki tak a boeken voor je, recensenten, te je schrijven een boeken, dat je abisma sa kritisch recensera boeken. Lek va brada kwasi korondijk, besen wang recensie voor a boeken jiu en sisa sentja fentaki walof de recensie no kon ete. Dus je moest wakti asan dat ook toe af. Adeletin mi anu jaso. Dus mijn grandma bota ke van doe nog Quincy. Adeletin mi anu jaso. En het kan het voor je. Mi kan lezen letterlijk die. Ade vallig achter mi brengt oloisi. Of ze is pas na de oorlog weer buiten gekomen. Dat denk ik. Want de recensie dat het niet mi anu ja. Dus mi na wacht next up. En Amerika dat kan in dat strana nou de achter ja. No. Adeletin mi anu en ik kan het zo voor je lezen. Dus brada kwasi koro dek be jiwa recensie fu Abu Kofi maar kan de moro recensie ekong. No we betap kan de moro ekong, maar in elk geval am sitak me no de achter. Maar sami Euroko, min Euroko an no de loze discussie, het is making gerewa. Dus je verliest veel tijd storm in een glas water. Maar brada Dwight Fransman betak jatak. Brada Dwight Fransman tego nutaki wan gram chinfu amafo de alibi ete en alibi na français you tak nanga a family dati de mi bem go tak nanga a family dati mi moto uit a oso na micha Fransman komit nanga assistent fu amafu meno abi rat police voor brada Dwight Fransman tap apis dat nur en tapani fu want de sametegi pe kleuter pe gaskoro is wel een neemt altijd met tak en statra nog even die studio met tegi toch ja hij was in wafnes masam de beshileki en teno a respecti dat de wafnes masang heel intelligent heel snel grabu teki potentieel maar pe iwani te ide ini arrestendisi en you bigi fu case dat je kies bigi beproeving. En kies mi beproeving en mi seng, maar na sabes brada Dwight Fransman stadifing. Adeja uitzenden ja. Mi sabi lang adeja dat we follow en fiontra as donja ma awa reageer. Nee,
mi no one go in discussie on dat die uben benadering ba. Brada Fransman meka saptide taki. En of de eerste masami sena buku disi. Da buku mek. Maar ano kisa buku? Mi mag taki. Maar nee, maar sorry taki opomide. Omdat die want ma do in een bepaalde stani. Dan mi etanteren Brada Ramon. Brada Ramon. Ja. Brada Dwight Brada Dwight Samsanang. Ano Brada Dwight no kisabuku fu sayu senjeng. A speciale editie sei betegi minasrana. Ano kiseng. Speciale editie sa president kisi miseni ji Brada Dwight. Nasuma abuku de. Maar mis Don Jaso, want we mevrouw Phyllis Waterval en ze heeft er werk van gemaakt voor Brada Fransman. Kom op. Luister nou, ik heb het... Misdire minanga enestana in Wandoro, maar dat den boom nanga in kwaliteit in cultuur. Eigenlijk minawango in tap atori dus fa buku. Mi etak gewoon. Mi no kies abuku. Niemand heeft me benaderd. Ik heb nog steeds hetzelfde e-mailadres. Niemand heeft me benaderd voor Abuku. Ik heb het boek vandaag hier in de uitzending. Mikis Abuku voor Jerry Wondel. Maar eigenlijk, Minowan Takmoro, Abra Apistorici. In Majau Satra. Ja. Posti gosire mino te taki mi sen wan buku ji sani. Ja, itegi mi ma. Ano kiseng, dat het niet ano miscrolled mek ano kiseng. Luku, maar eigenlijk Mino want tak atso dis boro. Mino kiseng en daarmee is de kous af. En maar no do moeite met kisabuku. Maar bewijs alleen maar dat no een kritiek Mino vrede opstaan. Want hij kent me als geen ander in bepaalde zaken tegen om amakunanga zo. En over kutak amaku tori no, dan is er bijna zelf in het binnenland bijna smanode. En dat want Chinees de, make me tegen, nog Chinees, me sabi Chinees amaku seref di dali. Kom me tegen dat. So, de Ching, Arkino, maar mino wan... Dat we die dali. Make me tegen dat. Maar kono tak borbori, kono tak loslosi, want we praten langs elkaar heen. Dus ik ga nu mijn mond houden. Meneer Maknak tak is aan die ving. Ik ga rustig luisteren, want de een praat links, de ander praat rechts. Toch? Ja, ga je dat krijgen toch? Dus dan, Ulibasan. Wel, meka Holland. Wat je kan Holland, wat eigenlijk Uwani ina uitzenden live. Meka Holland. Wat je kan Holland. Meka Holland na hier. Mino man pot datum pot ju ete. Maar meka Holland. Holland on president bien kong. En mina wa mame luku alas ma ine ai, nika lukini ai, da utaki, da umtaki. Brada Maknak. Sondre fukanga bijita kofrasan ma meka Holland. Dan no verbinden no verbrood net. Precies. Je kan Holland Brada Maknak. Mi wan je persoonlijk in een uitzending, want technisch hoe abot. Ja, wat hoe abot. Ik vind dat stuk van meneer Fransman mag geen dingen zijn van omdat aan kies abuku, dan de buiten uit te staan buiten mijn potentie. Maar met tering. Maar luister, ja, toch, dan Jerry, kan bijen toe. Maar de was die val me aan dat je tabiti en dat en min euro kost. Nee, maar het is zo vervelend, hè? Het is. Wacht, je moet me leggen. Nee, ik wil hem zelf uitleggen. Maar brada Maknak. Brada Maknak, brada Fransman, want tak wan sani over abuku. Luku, mino want tak wan san abra abuku. Mi kan Holland, maar mi no osta brada Fransman onder de omstandigheden bakas ampsa gewoon zo te worden. Termina brada Fransman taki na te bepaalde sanik moto na omindri. Omdat hij aan gewoon ubemiti en asabi. En mi nang aan okeanti toe, maar mi hoor mi aan de lijnen en de wetten voor mi bijisma. So. De normen en waarden. Dan volgens mij brada Fransman taki. Volgens mij ikisa okasi dat ome langa ikisa okasi. Daarom mi etak kring en mi taki mine fal Ramon Maknak aan, maar mi etaki fa buku san you skrifi. Im arki bung te metaki. Dus maar skrif om mijn buku. Waar voor one discussie nangeng? Waar voor ben deur of maar luku des maar dat no jato. You ne verstaan dat die no one trama skrif buku no one no be wasani. Wan buku wan wet maar skrif wan buku peden beledig.
Ik kan dat blakaman. Wafu be marijer nanga ding. If mi be kisa okasi do dat, dan bodwing. Toch? Maar dat eigenlijk... Mino gwent assoort, met alle respect hoor, maar mino gwent assoort niveau disi. Mi want tak gewoon wat zinvol sani ai blue skrifi. En nu smas dong san lees abuku en het niet eens zijn met je. Dan krijg ik eigenlijk een beetje theater. En mino wana sadati. We moeten op een volwassen manier... Brada Magnak, we maken afspraak. Goed en overwegend en met takisani sang et chauga fesi. A regel. Want morgen ning leksan mitja. Obis wel mino kanti moro. Mina pre moro. Hier zou we doen, Brada Magnak. Teuka Holland, dat we zo taki want zij denk ik zo technisch. Uno ma breia sandis burek nanga de verbinding ja voor. Ik begrijp haar hertori. Une jere jubung. Maar vandaag om van ai wa mooi slag voor kan vallen aan, maar meneer het is onzin. Je moet geen theater. Het moet geen theater zijn, want niemand valt aan. We praten over een boek. Je schrijft een boek. Je moet verwachten dat je goede recensies krijgt. En je moet verwachten dat je negatieve recensies krijgt. Dus geen theater. Magnak, mi mag tak wansani? Klaar, punt. Nou, Bobby, dit praat maar 3 aan aftak, nek. Oké. Maar dat uyere, wotaki grant aan je Brada Magnak. Ik zou weer weten ting, lek mi, maar den taki kwata, netron babu, netron kwata. Neko horen dat. Oké. Brada Magnak, wotaki grant aan je. Want misschien voor if er hit no de dus. Ja, omdat je verwacht dat je in een soort facility want maar kan benaderen je. Mina wa ma say doing a gile speki, te takanga ni gile speki baka. Manogo sukunen. Okay. Wo taki grant kan mino kan taki family so mamiano uma weje miano panyi manenge. Mino denanga sandati, mi denanga sweetie. Antes mi opomo so bam. Kan de Frans maar lolibas studio daar. Oké. Maar je mag ophangen, want families doen ja zo. Maar betegi wa lees ik bata. Mi betegi wa lees ik bata. Mi ching, maar mi sababusi, no make fout. Oké. Wotaki grant aan je Brada Frans. Brada Magnak, wotaki grant aan je. Zo. Brada Wondo, mi mag taki? Zo. Maar met alle respect, ik denk dat de luisteraars er nog zijn. Toch? Het is agonawasi eigenlijk pemino be one tak abef go. Ik heb duidelijk aangegeven van tevoren taki. Ik wil over de inhoud van het boek praten voor zover ik het heb gelezen. Toch? Ik speel niet op de man, maar als de auteur van het boek, heer Magnak, niet tegen kritiek kan, dan moet hij een dergelijk boek niet schrijven. Zijn waarheid hoeft niet mijn waarheid te zijn. Maar ik heb gesproken over een stuk dat verifieerbaar is voor een ieder op deze aarde. En ik zeg het nog een keer. Hij praat over Amafu, waar het moet zijn, Afremu. Toch? Dalatu beroko onder de vraga van Amafu, maar na Amafu ben bari tapu dambo. En Ching, nanga auma, fu dambo. Die ben baria mafu da libi. Dem ching fu da wensi zullen bevestigen wat ik hier heb gezegd. Want zij kennen het verhaal. En de no go mek fout naar Asandisi. U bent in de uitzending? Goedemiddag nog een keer met Marta. Je bent Marta. En meneer Magnak die luistert. Ik vind het vreselijk hoe hij heeft gereageerd. En dan vind ik als jij zo'n status hebt. Ga je professioneel opstellen. Want alle mensen die krom of hoe scheef je schrijft een boek, een krant. Je zal altijd kritiek krijgen. Met 1 juli heb ik ook een stuk geschreven. Als je de kritieken zag die ik kreeg van de witte mensen. Ik heb erom gelachen, want ik vind het is dat je geraakt bent, daarom reageer je zo. Maar ik had dit van meneer Magnak had ik verwacht, want ook in zijn programma normaal staat hij niet open voor andere meningen. Het is niet eens kritiek, andere meningen. Je kan Marta, je bent Marta. geen God, al zie je eruit als een God, maar je bent geen God, meneer Magnak. Marta. Reageer niet zo. Ik vind je een geweldige man als ik soms naar je luister. Maar je kritieke momenten, daar val je gewoon door de mand.
Marta, mi abrada maknak baka wat we uitzenden we beëindiging. Brada maknak. Hallo? Maar met alle respect hoor, meneer Wondel. Marta Rajo, goeiedag. Hallo? Ja. Oh, met mevrouw Krijdi. Is dat meneer Wondel? Jawel. Is dat meneer Wondel? Dat ben ik. Nou, ik vind het een opgezette zaak met een cultuur van die weer doen zo jong. Ik vind het zo belachelijk, hè? Nee, maar... Ik denk, met Arkie Vrijdag en een soort zo enorm. Nee, maar kijk... Dit is een stinky, maar dat doen dat van die. Nee, maar ik vind dat zo lastig, jullie. Wat doen jullie van winter? We willen niet weten van Amafo, want 90% voor dit, maar die abnoten. Dus abnoten is Amafo. Ja, maar kijk... een onderwerp dat die... Nee, maar kijk... We willen niet weten van die twee mannen die kennen. Mevrouw... Het interesseert ons niet, man. Mevrouw, luister. Sorry hoor, maar ik heb meer respect voor jou. Dit is een opgezette gedoe. Okay, het is uw mening. Zo, even hoor. Ik wil iets rechtzetten. En ik wil het gewoon rechtzetten. Voor Saide. Ik ben hier niet gekomen om mensen te beledigen. En ik ben ook niet hier gekomen om mij te laten beledigen. Toch? Ik heb het duidelijk gezegd. Alle luisteraars, Mihopo Arkibong. Ik wil praten over de inhoud van een boek. Niet over wat er tussen mij en Maknak is voorgevallen. Toch? Mensen weten het, ik wil daar niet over praten. Hij heeft gezegd, te ako naar Holland, dan asataki nangami. Ik kan hier zeggen, gaat niet gebeuren. Het gaat niet gebeuren, toch? Het gaat niet gebeuren. Waarom niet? Ik ben klaar met de zaak. Okay. Maar we moeten eruit. Winti blijven ondersteunen en belichten. En niet alleen de negatieve kant, want het heeft een grote positieve kant. Maar we moeten niet bang zijn om de dingen te zeggen zoals ze zijn. En hij, die daar niet tegen kan, die moet dan niet gaan praten en moet ook geen boek schrijven. Dus ik juich het feit dat er een boek is gekomen over Winti. Daar ben ik blij mee. Maar het gaat om de inhoud. En als de inhoud ter discussie staat, moeten we daar op een normale manier over kunnen discussiëren. En we hoeven niet beledigd te worden. Asabino dinami adenawala. Oké, Uyereyu. U bent in de uitzending? Hallo. Hallo? Ja, u bent in de uitzending. Ja, maar ik hoor mijn stem niet op de radio nog. Nee, maar u hoeft uw stem niet op de radio te horen. U kunt door uw telefoon praten. Ik ben in de uitzending, daarom ik niet bel. Maar met mij, Uyereyu. Je Jeremy? Natuurlijk ben Jeremy. Ja, maar in de uitzending na you are Jeremy. Da i radio da was no de buna radio. Radio de tapiere, tapasender here ja. Ja, maar mi Jeremy en idee naar uitzending. Ja. No pas, nu pas. Maar eigenlijk als je belko ja, je noemt Arkidora radio, im Arkidora horen. Nee, maar no spam. Ja, no spam mi brada. Dede mi do antaki. Mooi. Ja. Hier no mi brada. Sade mi bel, mi aan bel rustig is abito, omdat abrada ben takwan story en mine suspaire ipakeles Orlando, aman ben takwan story tak gado straf van Lakamang, maar abrada lees a Bijbel Maknak dat Penoach straf vloek en zoon kan gam hebben, gam ja. Een vloekgam dat ik gam en kinderen, Kanaan, kinderen zullen slaaf zijn van Sem en Japet. En daarom ik me een wasko alles maar een vloek opching. Ik heb niet maar bij vloeken de omapje dat je dat. Brada, ja. Bedankt voor je reactie. We gaan eruit op 1 minuut. We gaan hier afronden. Ja, maar even voor de ronden. En ook gaat op vloeken een blakasmijnen. Ik moet u uit de uitzending halen, want de brada moet stak Odija. Een fijne dag. Voordat ik eruit ga, want takwan sani. Laatste jaar, dat mino tak moro. Luko mi konti de, manga Jerry be abwang wan taki. Gevraagd om hierover te praten. Nogmaals, ik heb het boek niet van tevoren gelezen, ik heb het hier gekregen. Jerry, heer Wondel, actie me. Mi lees even wat